Bonjour! Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Je hoort het al een beetje aan me. Ik ben in de Franse Vibes en dit komt omdat we een nieuwe trendeditie van Essence gaan uittesten. Namelijk de collectie Emily in Paris. Ik zag dit persbericht, ik was gelijk enthousiast. Want als er één serie is op Netflix waar ik elk jaar halsreikend naar uitkijk, is het wel de serie Emily in Paris. Nou, Essence heeft hier een make-up collectie van uitgebracht en in deze video ga ik je meer informatie geven over deze collectie en gaan we hem ook samen uitproberen. Dus mocht je benieuwd zijn naar deze collectie en of de producten ook de moeite waard zijn om voor naar de winkel te gaan, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Wat zegt Essence over deze collectie? Volgens Essence staat Emily in Paris voor lol, beauty en drama. In deze serie word je meegenomen naar Parijs. Voor mensen die deze serie nog nooit gezien hebben, het gaat over Emily. Dus in eerste instantie gaat zij voor haar werk naar Parijs toe, maar daar blijft ze dus hangen. Omdat binnenkort seizoen 4 begint, volgende maand als het goed is, heeft Essence dus nu een collectie uitgebracht die in de stijl is van Emily, Mindy en Camille. En daardoor komen we al een beetje dus in de vibe voor het nieuwe seizoen. Ik heb hier allereerst het oogschaduwpalet. Ik zal de prijzen even in beeld neerzetten. En die ziet er zo uit. En wat gelijk super leuk is dat je ook Emily hierop ziet staan. Het palet heeft de naam 01 hashtag Meet Me at the Eiffel Tower gekregen. En het is een heel mooi palet gemaakt van karton. Maar wat ik heel bijzonder vind is dat als je hem open doet, hebben we de Eiffeltoren. En hoe leuk ziet dat eruit? Essence zegt zelf over dit palet dat je er ooglooks mee kunt maken waar je verliefd op zou kunnen worden. Er zitten 9 hooggepigmenteerde warme kleuren in, zoals roze en mauw. En er zitten zowel glanzende als matte texturen in, waardoor je gevarieerde looks kunt maken. En de highlight, zeggen ze zelf ook, is dus die Eiffeltoren die uit het palet springt als je hem opent. Ik zal even het dingetje eraf halen, zodat we ook eventjes de kleuren goed kunnen bekijken. En dan zijn dit de kleuren die erin zitten. Heel leuk ook dat hartje in het midden. Ik ga even een paar kleurtjes opnemen voor de swatch. En ik ben zelf wel heel erg benieuwd hoor naar de ooglook die je hiermee kunt maken. Dit is de pigmentatie. Het zijn wel vooral wat roze tinten. Dus het zal ook een roze ooglook worden. Heb ik al wel vaker gedaan. Niet iedereen vindt dat mooi. Maar ik denk ja, het is voor iedereen heel verschillend. Dus ja, dat vind ik ook wel echt gewoon de uitspringer van deze collectie, het oogschaduwpaletten. Dan hebben we de False Lashes Volume & Girl Mascara. En deze mascara die heeft ook in het vaste assortiment gezeten en die brengen ze vaker uit, dus in een trendeditie. Eigenlijk heeft hij nu gewoon een limited editie omhulsel gekregen. Hij heeft een gebogen vezelborsteltje en zou maximaal volume leveren voor gekrulde wimpers met een kunstwimper effect. Zo ziet het borsteltje eruit. Ik heb al vaker deze mascara's getest en vind ze op zich prima, maar we gaan natuurlijk hem ook gewoon aanbrengen, want hij hoort bij de collectie. De mascara heeft de naam 01 Get It Girl gekregen. En inderdaad, je ziet dus heel goed dat hij een huls heeft van Emily in Paris. Dan hebben we een creamy eyeliner. Die komt ook wel in een heel leuk doosje. Want ook hier staat die Eiffeltoren weer op. Die komt ook steeds terug. Deze heeft de naam 01 hashtag. Ik moet heel eventjes goed lezen. Want het is allemaal goudkleurig. En dat is niet heel erg makkelijk. Did you say amour? Gekregen. Het is een 2-in-1 eyeliner. Die een oogverblindende shadow liner zou creëren. Hij heeft een zwarte, romige textuur en is dus makkelijk aan te brengen met het geïntegreerde eyeliner kwastje. Ik ga even een eigen eyeliner kwastje gebruiken, want ik heb eerder zo'n eyeliner gehad. En ik vond het kwastje niet fantastisch, want het kwastje ziet er zo uit. En op zich zou je denken, er is niks mis mee, maar ik vind hem een beetje grof.
En dan aan de andere kant zit dus de eyeliner die je verder niet kunt zien. Ik zal hem wel eventjes swatchen. Ik heb het kwastje hier liggen. Als ik er wat uit krijg, want dat is vaak het probleem. Het kwastje past niet helemaal zoals deze ook niet. Ik heb hem hier heel even iets geswatcht, maar ik moet even een iets kleiner kwastje pakken. Die kwastjes zijn wat te grof, zeg maar, om in het potje te dopen. Dus dat gaat niet passen. Dus dat is de eyeliner. Dus je kunt wel echt wat dat betreft een hele grote of een hele volledige ooglook maken. Ook hadden ze nog hydrogel eye patch in deze collectie zitten. Die heb ik niet gekocht. En ook nog een kwastenset heb ik gezien. Die heb ik ook niet gekocht. Wat ik dan wel weer heb is de lippenbalsem. En die ziet er zo uit. Deze heeft de naam 01 Paris Jadour gekregen. En deze zou je lippen zacht en gevoed laten voelen. Heeft een voedende formule en is verrijkt met vitamine E en jojoba olie. En je lippen zouden gaan stralen in een zacht roze kleur en zouden ook nog eens een subtiele glans krijgen. Het is heel leuk, je hebt dus twee lippenbalsems in de vorm van een hartje. Ik zal hem even swatchen. Je ziet er alleen niet heel veel van terug, dat zie ik al wel. Dan hebben we nog de Plumping Lip Oil. En die ziet er zo uit. Ook heel vrolijk met allemaal hartjes op de verpakking. Deze textuur van de Plumping Lip Olie zou de lippen voeden. En maar ook een plumping effect geven. Hij zou ook subtiele gouden glinsterende glitterdeeltjes hebben. Waardoor je een glanzende finish kunt creëren. Hij heeft zo'n applicator. En zo ziet de swatch eruit. Dus ja, het springt nog niet echt uit, die gouden glitterdeeltjes. Maar misschien is dat op de lippen natuurlijk wel het geval. Dat weet je niet. Dan hebben we nog de Baked Blush Lighter. Dat is deze. Die heeft de naam 01 hashtag C2Possibility gekregen. En deze heeft... zou je natuurlijke uitstraling geven en een prachtige gloed creëren. Dus de textuur zou zijdezacht zijn en subtiel glanzen. En je ziet heel goed dat hij baked is doordat hij dus bol is. Ik zal hem even swatchen. En je ziet inderdaad dat hij heel mooi is. Ik ga hem wel als highlighter gebruiken en niet als blush. Want ik heb vaak toch het vermoeden dat het met zo'n blush niet, dat het, ja, niet zo mooi is. Omdat het heel erg glanst. Het laatste product wat ik dan heb, dat is een lipstick. Die zie ik alleen nu eventjes niet bij het persbericht staan. Dus ik ga eventjes verder kijken voor jullie. Hier heb ik hem wel. Dat is deze. Die heeft een romige formule en zou zachte, matte finish op de lippen creëren. Ook zouden de lippen geaccentueerd worden door de hoge pigmentatie in een rijke roze kleur. Hij heeft de naam 01 Merci Cherry gekregen. Ook deze verpakking is weer prachtig. En hij ziet er dan zo uit. Ik ga hem swatchen. Ik vind hem er zo meer rood uitzien dan roze. Maar dat gaan we zo meteen wel eventjes zien. Dit waren de producten die ik dus eventjes in eerste instantie wilde laten zien. En nu gaan we ze maar eens even uittesten. Dus ik ga even de kwastjes en zo erbij pakken en een haarbandje in doen. En dan kunnen we aan de gang. Omdat er best wel wat lipproducten bij zitten, ga ik beginnen met het aanbrengen van de lippenbalsem. En dan kan die gewoon eventjes lekker intrekken. Ik moet zeggen, ik vind niet dat het er heel makkelijk uitkomt. Maar omdat het wel een textuur is die makkelijk aanbrengt, kan je met een paar keer eroverheen gaan je lippen wel gewoon lekker invetten. Dus die zit erop. Dan gaan we ook maar gelijk door met de blushlighter. En ik moet alleen nog even een spiegeltje hebben, want die heb ik niet. Anders dan zit ik weer in het wilde weg te smeren. En dan gaan we die gewoon eventjes aanbrengen. Nou, ik zei natuurlijk net al, ik ga hem alleen als highlighter gebruiken, want ik vind hem als blush best wel heftig. En omdat hij best wel glans heeft, vind ik dat als blush niet zo mooi. Dus ik ga gewoon een beetje aanbrengen. Ik probeer niet te veel te pakken, want ik zag net met de swatch al dat hij best wel intens was.
En dat zie je ook meteen wel terug, want je ziet hem meteen wel goed terugkomen. Dus ik vind één laagje ook eigenlijk al wel weer voldoende. Ik ga hem ook eventjes blenden, want ik wil niet dat ik anders heel erg roze word, zeg maar. Ja, hij mag nog wel ietsjes hebben, maar je moet hem even heel goed inblenden. Dan zie je hem eigenlijk wel heel mooi terugkomen. En als je hem goed blendt, zie je ook niet zo heel veel meer van die donkere kleur, zie ik al. Ik zit net een beetje met de zon te kleren. Die schijnt net door een beetje hier naar binnen. Dat is heel vervelend. Maar ik hoop dat het voor jullie goed zichtbaar is. Zijn jullie al wel eens in Parijs geweest trouwens? Ik dus echt nog nooit. Het is wel iets wat ik heel graag zou willen. Dus dat staat nog op mijn bucketlist. Vind je hem er wel mooi uitzien? Zo, mooi glansje. Ik ga zo meteen nog even wat beter kijken. Maar zoals ik er nu naar kijk, vind ik hem er wel heel mooi uitzien. Dan zit hij erop. Dan gaan we door met de ooglook. Ja, zoals ik al zei, het wordt toch weer een beetje een roze ooglook. Ik ga jullie even een stukje inzoomen nog. En ik ga even beginnen met deze in de arcadeboog als basiskleurtje. Ik weet niet of het een hele goede keuze is. Ik had natuurlijk al gezegd, het wordt ook een beetje een roze ooglook. Ja, niet iedereen vindt dat mooi, maar ja goed. Ik heb ook zoiets, weet je. Het is wel iets wat bij deze collectie hoort en... Ja, ik vind het zelf wel heel leuk. Als basiskleurtje vind ik hem wel heel mooi. Hij is niet te overdreven, maar gewoon mooi. Hij komt direct tot zijn recht, zeg maar. Zijn jullie eigenlijk fan van Emily in Paris? Kijken jullie ook graag naar deze serie? Zoals ik al zei, ik vind het echt fantastisch. Het is een serie waar ik altijd weer reikhalzend naar uitkijk, omdat ik er gewoon helemaal in meegesleept word. Het duurt ook vaak veel te kort, maar oké, het is een fantastische serie. Dan ga ik daar overheen met dit hartkleurtje. Daar ga ik een beetje mee overheen. Ik ga niet te veel aanzetten, want ik denk dat hij best wel intens is als ik hem zo bekijk. Ik ga hem een beetje stippelend aanbrengen, zodat we niet gelijk hele strepen hebben, maar dat we even een beetje schaduw krijgen. Hebben jullie deze collectie ook al gespot? Of helemaal nog niet. Ik zag hem online staan. Ik krijg natuurlijk altijd de persberichten. Omdat ik mijn blog heb en mijn YouTube, krijg ik dus persberichten. En ik zag dat hij online stond en ik heb hem gelijk besteld. Omdat ik zo enthousiast was. Ja, dat zit er mooi op. Dan gaan we dat even blenden. Zoals je ziet is hij niet zo heel aanwezig. En dat vind ik wel mooi. Dus een beetje, ja, omdat ik hem een beetje stippelend heb aangebracht, hebben we niet gelijk van die hele strepen. Waardoor het toch een beetje misschien nog een zachte look wordt. Maar ik moet zeggen dat ik van de pigmentatie wel onder de indruk ben, nu al. Dus ik ga hem ook niet te hard blenden. Eventjes gewoon harde lijnen eruit. En dat is prima. Ik ga jullie even iets meer hierheen zitten, want ik zit echt een beetje te kleren met de zon. Dan gaan we in de buitenste ooghoek voor deze kleur. Lekker, lekker roze. Ja, ik hou ervan. Weet je, ik weet dat heel veel mensen dit niet mooi vinden. Maar ik denk dat we ook doen wat we zelf mooi vinden. Ja, en als een palette je ook niet aanspreekt qua kleuren, laat je hem ook automatisch sneller liggen natuurlijk. Dat is gewoon zo. Hij heeft ook niet heel veel nodig, want je ziet hem meteen mooi opkomen. En dat vind ik echt fantastisch. Ik ben toevallig ook een boek aan het lezen in wie die zich in Parijs afspeelt. Spreken jullie eigenlijk een beetje Frans? Ik spreek dus geen Frans, maar ik doe dus sinds kort een cursus online. Om het een beetje te leren, gewoon omdat ik het leuk vind om een taal erbij te leren. En ik vind Frans wel een mooie taal. Maar ik spreek het dus eigenlijk nog niet echt. Maar ik ken wel wat woorden inmiddels, maar de uitspraken zijn heel lastig. Ja, ik vind hem echt heel erg mooi. Ik vind het echt een hele mooie look. Het blendt ook zo lekker. Dan gaan we op het
kleine gedeelte van mijn oog deze kleur aanbrengen. En misschien is die wat te licht, maar dat moet ik eventjes gaan bekijken. Kan zijn dat die niet helemaal geschikt is, maar dat moet ik zometeen eventjes gaan zien. Oh nee, hij is heel mooi. Kijk, hij licht het net wat op, waardoor je niet zo'n hele intense ooglook hebt. Ja, ik ben er fan van. Ik vind het echt heel leuk. Wat ik alleen mis is een echt highlight kleurtje, maar ik heb daar wel een ideetje bij zo. Zo. Ik heb hier een heel klein kwastje en toen dacht ik, dan kan ik op het wenkbrauwbod in de binnenste ooghoek wel een beetje van deze kleur pakken. Ik weet niet of het heel geschikt gaat zijn, maar dat zien we dan zo meteen wel. Maakt ook niet uit. Hij komt ook, het is niet echt groen voor mijn gevoel. Hij ziet er groen uit, maar het is niet dat hij heel groen oogt. Dus op zich kan het wel, wat ik zo zie. Oh. En dan is dit hem geworden. Ja, ik vind hem echt super leuk. Ik vind hem fantastisch. Ik ga nu eerst heel even de lippenbalsem eraf halen. Want dan ga ik die lipolie aanbrengen. Dan ga ik eventjes een oogpotlood aanbrengen. En dan gaan we even de andere producten testen. Want dan kan ik ook even nog een kleine kwastje pakken. Dus de lippenbalsem gaat er nu heel even af. Hij voelt wel zacht aan hoor, maar hij had van mij nog iets vetter gemogen. En dan gaan we deze er even op doen. Omdat we natuurlijk best wel veel lipproducten hebben. En ik ruik nu de menthol. Ik ruik nu menthol. Oké. Ik ga het uiteraard nog wel iets langer testen, maar voor deze video wil ik jullie gewoon laten zien hoe het eruit ziet. Ik vind hem niet heel roze. Ik vind hem een beetje, het is meer transparant. Maar gelukkig hebben we nog een lipstick. Ik ga eventjes oogpotloodje erop doen. En dan kunnen we de mascara en de eyeliner gaan testen. Zo, ik heb ook even een klein kwastje gepakt. En dan kunnen we de eyeliner gaan doen. Ik hoop dat ik er hier wel mee doorheen kom. Want ja, die kwastjes zijn gewoon echt te groot. Daar zouden ze echt wel iets aan moeten doen. Daar hebben ze dus nog niet echt van geleerd. Ik heb hier een kwastje, daar kom ik er iets makkelijker mee in, hoop ik. Dus we gaan het even proberen. Ja, werkt. Als je een klein kwastje pakt, werkt het. En dan ziet het er ook best wel leuk uit, want je ziet gelijk wel een heel groot verschil, vind ik zelf. Ik ga hem nog een keer erin dopen. Werkt echt beter, klein kwastjes. Ik hoop dat je die zelf dan ook hebt, mocht je dit willen proberen. Ja, dat werkt echt heel goed. Dus dat zou ik wel aanraden. Het ziet er ook wel mooi uit. Ik vind wel dat je er iets minder strak mee kunt werken als bijvoorbeeld met een eyelinerpen. Maar op zich ziet het er prima uit. Ik heb mijn wimpers ook al even gekruld, dus we gaan gelijk door naar de mascara. Ik ben heel benieuwd of hij doet wat hij belooft, dus we gaan het even kijken. En dat doet ook iedereen op een eigen manier mascara aanbrengen, dat merk ik altijd. Ik ben nooit iemand die heel veel lagen doet. Ik hou niet zo van spinnenpoten. Oh. Maar ik vind hem wel heel mooi. Hij separeert de wimpers ook goed. Ja, ziet er goed uit.
Maar goed dat jullie mijn mond nu niet zien, want die heb ik nu dus wagenwijd openstaan. Ja, ik vind het mooi hoor. Ik vind het prima werken. Ik kan het niet anders zeggen. Ik zie niet echt dat mijn lippen voller worden van de lipolie. Ik voel ook eigenlijk de menthol niet echt terug. Dus dat zie ik niet echt. Ik ga de lipolie eraf halen, zodat we ook eventjes natuurlijk de lipstick kunnen uitproberen. Want daar ben ik ook wel heel nieuwsgierig naar geworden. Zo, ik heb even de bril erbij opgezet. Dan kan ik iets nauwkeuriger werken. Maar die lipolie die plakt echt heel erg. Dus ik kreeg hem er bijna niet af. Dus dat was wel een beetje een nadeel. Maar goed, we gaan de lipstick doen. Leuk. Mooi. Vinden jullie hem nou echt roze? Ja, het is een beetje roze-roodachtig voor mijn gevoel. Ik vind hem in ieder geval wel heel erg leuk. Ik zal eventjes mezelf verder eventjes afmaken, mijn haren en zo. En dan kom ik bij jullie terug om de producten nog even na te bespreken. Zo, helemaal klaar. Dan gaan we even de producten nabespreken. Het oogschaduwpaletten vind ik fantastisch. Ik vind de look die ik ermee heb gemaakt hartstikke leuk geworden. Nogmaals, moet je ding zijn. Het is veel roze, maar ik vind hem super leuk. Goed gepigmenteerd, blend lekker. Fantastisch als je het mij vraagt. De lipolie. Ik denk wel dat hij verzorging biedt, maar ik denk niet echt plumping. Want ondanks dat hij wel naar menthol ruikt, tintelde het ook niet toen ik hem aanbracht en voelde ik daar eigenlijk niks van. Ik zou hem wel eventjes lekker laten intrekken, want je krijgt hem een beetje moeilijk van je lippen af. Maar ik denk gewoon als verzorging dat het wel heel lekker is. Ik zou hem bijvoorbeeld dan liever een keer in de nacht dragen, zodat mijn lippen lekker helemaal weer soepel aanvoelen daarna. De lippenbalsem vind ik een beetje een twijfelgeval. Ik vind hem wel echt super leuk, maar ik vind het product er niet zo heel makkelijk uitkomen. En ik ben ook een beetje bang dat het niet genoeg voeding geeft. Of dat hij niet genoeg mijn lippen soepel zal maken. Maar dat ligt een beetje aan mij, omdat ik gewoon hele gevoelige lippen heb. En ik momenteel heel erg veel gebruik maak van vaseline om mijn lippen vet te houden. Dus ik ben bang dat hij niet voldoende zal doen. Maar dat is voor nu de eerste indruk. Ik weet niet, als ik hem nog langer ga testen, wat dan mijn mening kan zijn. De blushlighter vind ik leuk. Wel als highlighter, dan vind ik hem mooier. Als blush vind ik hem wat te heftig, maar als highlighter vind ik hem wel echt super leuk. En ik zit weer met het licht te pieren hier. Ja, het blijft een beetje een drama. De lipstick vind ik uiteindelijk hartstikke leuk. Ik heb even goed in de spiegel gekeken en dan zie ik echt wel dat hij goed roze is. Dus ik vind het een heel leuk kleurtje, mooi mat, brengt fijn aan. De mascara vind ik ook echt fijn. Mijn wimpers worden goed gesepareerd. Ik zie ook echt wel dat hij wat doet voor mijn wimpers. Ik denk niet echt dat ik er een nep wimper effect mee creëer. Maar ik zie zeker wel dat die wat meer volume krijgen. De eyeliner vind ik uiteindelijk ook wel fijn. Weliswaar niet met het kwastje wat erbij zit. Want die is gewoon te dik om in het potje te kunnen. Maar met een eigen kwastje werkt het prima. Het is alleen iets lastiger werken omdat het een cream eyeliner is. En niet echt... Een liquid eyeliner is vloeibaar, daar kun je heel makkelijk vormen mee zetten. En dat merk ik bij deze, dat het iets lastiger is, omdat het niet heel makkelijk over de oogleden glijdt, maar het werkt uiteindelijk wel. Dit is in ieder geval mijn conclusie van de producten. Ik vind het nog steeds een super toffe collectie en ik ben heel erg blij dat ik hem heb en dat ik hem heb uitgeprobeerd. En ik ben er eigenlijk over het algemeen heel enthousiast over. Ik ben eigenlijk benieuwd of jij deze collectie al hebt gespot en of dat jij er al wat van hebt gekocht. Of dat je misschien naar aanleiding van deze video er nog van wat wil kopen. Voor deze collectie geldt wel op is op en je hebt kans dat die best wel snel de winkel uitgaat. Omdat het echt een hele bijzondere collectie is. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal kun je je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf er staat een... rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra er een nieuwe video online verschijnt. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doei!